leven is een wervelstorm hier in de stad. Auto's, lasers, vliegmachines, bliksems, het is wat. Dappere helden trekken de velden in. Dat is iedere keer beleef je meer in. Dat is alles wat je droomt gebeurt in. Dat is soms word je in het nauw gedreven, moet je rennen voor je leven. Hou je dan maar stevig vast aan. Dat is je hoort en ziet